dat was de zomer in Brunsum. Daar was een ganse straat uitgelopen. Kunt er mich door een tegen rennen. Ik kan weer lopen. Zeg, bussen bij het Mariabeeldje geweest. En daar zetten ze hebben mich de auto gekloot. Als stratenmaker moest ze met de hang. Goed uit de voet, en anders kruist het vak neer door de knieën. Kijk al moesten zien, want ook mijn oudste broer, die heeft twee linkse hang. Maar die is nu al jaren stratenmaker in Engeland. Wie ging solliciteren toen zei mijn vader, jong, maar stratenmaker, dat is wel een beroep, hier leef in de grond. Zeg, dat is egal, maar dan ben ik wel van de straat af. Ja, en voordat die firma aangenomen werden, toen houden die directeuren er al de grootste herrie over. Die sting ook op de deur. Directie Kate. Dan moet je even over denken, luiden. Ik zeg tegen de personeelschef, ik zeg, maar doe kent me gerustig aannemen. Ik zeg, want ik werk voor 2. Ja, zet er dan op zijn pek, want ik heb er maar 1 nodig. Zeg, nou laat ik niet vallen wie in een baksteen, ik ben in een kei in het vak. Zet er dan nummergens alle soorten klinkers waar ze kent. Zeg, A, I, U. Zet er aan wat wil ze ervan maken? Zeg, S-bochten, T-splitsingen, BW. Zet er weet ze dan ook de naam van de vuurman van de ploeg straatmakers die wat in 1698 in Rome in het Vaticaan het Sint-Pietersplein beklinkerd hebben. Ik zeg, welke mensen, die van de vroeg of die van de Medici? Ik zeg, maar kan ik hier ook carrière maken? De jongen zet er de weg likkie voor die open. Geen zet er doe pas precies in mijn struitje, doe is aangenomen. Kom ik mijn vriend tegen, zet er wat zus toe doet wie zo'n uitgewassen grindtegel. Zeg, schijn me goed, kerel. Je moet al dag 5.000-6.000 klinkers bijslepen. Zeg, toch is ze arm van wie spoorbeelden. Zeg, wie lang duurt ze dat al? Zeg, je moet morgen niet beginnen. Ja, en s'morgens morgens, ik denk, je schijn om de gang. Kom door. Zo bord voor mijn naast. Weg, werkzaamheden. Ja, dit is echt moeilijk. Komt een opzichter naar mij her. Ik stelde er mij voor aan mijn Duitse medeklinker. Aangename Joep, zei er. Joep, feieravond. Joost de baas, dan breuk je dit er een hoes. Ja, en om de Joep het beter te leren kennen, ik zeg, Joep heb zo'n kindje. Zeg, ik heb er zelf ook een, ik zeg, een van de jaren, de leupballen. Nou ja, zegt er, ik heb er een van 23 en de zit weer.
Schenk denkt aan het geld liggen op de straat. Ik begin te graven. Zegt er wat gij ze mee doen? Ja, je zegt $1 is de laatste die het flinke zak. Ze zeiden op zich, jongens, maar vandaag heb ik goed nieuws en slecht nieuws. Het slecht nieuws is dat er voor moeder vandaag minstens 500 vierkante meter straat liggen. Die zeggen het goed nieuws. Zet er heb ik klinkers zat. Ja, en al direct bleek toe dat ik en Joep een geweldig koppel stoons was. Maar je ook geen knipscheer nodig. Nee, want Joep die lag de klinkers en ik leep de Kentenstraat. Maar nu moet ik de klinkers al zelf liggen. Joep heeft het in een ruk. Moet ik hem 's morgens eerst een half uur masseren. Met de trilplaat. Ja, en direct daarna help ik hem altijd met het corset om te doen. Ja, en dan trek ik dat zo strak aan. Dan heeft de Joep totaal geen boek meer, maar een nek. Ik begin het eerste stuk te liggen. Gans met kingerke. Hier en daar de bejaarden ertussen. Er zitten op zich die klinkers moesten wel in verband liggen. Maar die goed zitten, toen moest nog 2 vierkante meter liggen. Heb ze nou maar 8 klinkers. Zeker is die een trekverband. Ja, en direct daarna heb ik nog een stoep gelachen. Met de Franse slag. Trottoir ook verder. Ja, en in die stoep heb ik in een tegel moeten liggen. Met zo'n wittende, zittende hond erop, weet je wel, van in de goot. En ik heb den tegel net erin weg. Zo komt zo'n kat me dan. Met zo'n Yorkshire Terrier. En precies midden op den tegel, zo'n hoop. Ik werd kwaad, ik stamp onder den hoop. Rij wie die vrouw op en op. Toen was dat die weer, die zegt nog maar eens even rustig aan. Zeg, Wim, zeg of ik dat wel gedaan heb. Daar zit ze wat meest toe dat ik stront in de ogen. Ja, maar de baas, hè, die is zo content over mij, dat geloof je niet. Want vrijdagmorgen om 20 voor 10 sting dan weer al op te wachten. Proficiat, kerel, zei dat. Zo vroeg wie vandaag bussen nog nooit te laat gekomen. Ik snap mich de Schuska. Vlieg regelrecht de stad in. Eerste de beste café, ik stop. Voor die café, ik riet alle plevuzen uit het terras op die Schuska. Kunt den opzichter mij nou zeggen, wat best doe je eigenlijk aan doen? Zeg, heb ze gisteren zelf tegen mij gezegd. Als het morgen weer zo heet is, gaan we het terrasje pikken.
ik prettig weekend, hoe den zich dat? Ja, lezen belt mij nog een vrouw of ik nog een werk aan kost nemen na de tijd. Voor een tijd was ik eerst gaan kijken, want ik had eigenlijk geen tijd voor. Maar toen kreeg ik van die vrouw een dameshorloge, een herenhorloge, een koekoeksklok en een pendule. Ja, en toen was ik tijd zat. Zet ze tegen mij, ik ga weer het stukje naar de garage beklinken. Zeg, dan moet je een op- en uit- en afrit maken. Zeg, dan kun je altijd de afrit via de inrit op. Zeg, een oprit via de uitrit af. Zeg, maar als je er genoeg per ongeluk vervaren hebt. Zeg, dan kun je altijd de oprit via de uitrit en afrit weer in. Die zeggen een oprit via de uitrit en afrit weer op. Ik zeg, of wil je het anders? Ja, zegt ze, breek niet de garage maar af. Ik die vrouw het zon in de ogen is terug. Ik begin het bed klaar te maken. Hup, dat mooie liggen komt hij naar buiten, tapert hij me door dat bed. Heel bed doorheen. Zegt ze tegen mij, je komt de ogen bandje lang. Zeg mevrouw, een bandje? Compleet orkest komt er dadelijk bij. Ja, maar die oprit die was perfect, maar ik zeg nog tegen haar, ik heb dus met een auto van u geweest door met de 120 behoortingen opgejaagd. Geen klinker van de plaats af. Zet ze naar mijn auto steekt en noemen in garage. Ja, je zegt de belangrijkste onderdelen waar. Nee, sectors in heel veel weg die wat naar Rome liggen. Maar aan de meeste het Schenske tot systeemje bijgedragen. Strotenmaker op dat pas niet beroep. Lag hier een steen en door een stoep. Ook tussen avond lag je de humor weer op je straat. En een keer flink lachen, dat uit de minst beslist gek wordt. Blijf lachen, dat is de rood wat ik u geef. Want één dag niet gelachen is één dag niet gelegd. Vast erover. Ja, daar steeds ze daar, hè. Ja, Sean. Als ik nog eens een keer aan de stoep te liggen heb op een oprit, kan ik dich bellen naar Adelroy, of niet? Rooit ze de vinger af? Ik moet het toch wel eens proberen met die. Sean, dat zie je bij ons geweest bent. Ik heb gehoord van mijn voorganger dat ze de eerste optreden, toen ze begonnen, de officiële optreden, hier ook op een boeken begonnen was. Dat klopt, zei dat. Ook daarvoor heel hartelijk bedankt. Ook nu dat ze proficiat dat ze kampioen was geworden. En de eerste keer altijd zo en vooral het buurdorp in Adelroy, naar Duitsland, Boekelo ook heel erg goed. En we willen dingen ook niet zo naar Adelroy laten gaan. En Bleumke hebben we ook verdiend bedankt. Prins René,
Dat geeft niet, hè. Jan, heel hartelijk bedankt. Deze biedebus. Noem die attributenmunt dat ze nog het verder kunnen sluiten maken. En buitenmars voor Jan Gerards.